Goedemorgen, u kijkt naar het weerbericht van Weerplaza.nl. In een groot deel van het land is het vanochtend behoorlijk zonnig. Maar op de satellietfoto zien we vanuit het zuidwesten wat bewolking naderen. In het zuidwesten gaat er ook de bewolking geleidelijk aan toenemen. En die bewolking wordt in de middag dik genoeg dat er in Zeeland en Zuid-Holland mogelijk een enkel spat regen valt. In de rest van het land blijft het droog en verder wordt het zo'n 22 tot 24, misschien plaatselijk al een zomerse 25 graden. En dat alles bij een zwakke, aan de kust soms nog matige wind uit zuidelijke richtingen, windkracht 2 tot 4. Vanavond zijn er brede opklaringen, in het zuiden in eerste instantie nog wat meer bewolking, maar later ook daar opklaringen. En halverwege de avond is het afgekoeld tot een graad of 20. Morgen hebben we opnieuw te maken met zonnige periode. In de westelijke helft van het land is wat meer bewolking, en die bewolking kan opnieuw dik genoeg zijn dat er misschien een enkel buitje valt, tot 23 tot 25 graden. Op zaterdag volop zonneschijn en dan wordt het 25 tot 27 graden. Op zondag begint de dag ook met veel zon, maar later komt er vanuit het zuiden wat meer bewolking en in de avond mogelijk een regen of onweersbui. Vanaf maandag is het wisselvalliger. Ik ben Ben Langkamp van weerplaza.nl.